Historische Kanaal Pride. La Zaterdag 5 augustus 2023. Attracties en tradities op een boot in het herstel 150-160 jaar gezamenlijk slavernijverleden. You are included. Cultuur.com, Suriname altijd erbij. Kledingcode. Culturele en traditionele kleding. In de line-up. TV en Stoffie. Kees Koentakinte uit Suriname. Verloting en verrassing. Opstappen. Eirostijger. De Ruiterkade om 11:30 's morgens. Eindevaart. Westerdok. Voor meer informatie scan de QR-code. Zaterdag 5 augustus is de grote dag van de historische Kanaal Pride. Mede mogelijk gemaakt door Cultuur Connie. Cultuur.com. Scan de QR-code. Attenzo. Zo. Cultuur TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan zijn we, ik hoef het niet te zeggen, u ziet het al op zijn pet. Kom away naar baas en de naam is Tilburg, als ik het goed heb. Gregory Tilburg. Gregory Tilburg en we hebben hier ook een lieve dame. Zij zal zich ook even voorstellen, lieve dame, wat is uw naam? Magda Landveld. Magda Landveld. We zijn hier even op Kommerwijnen. En we dachten laten we even kijken hoe het hier gaat op Kommerwijnen. Want we hadden al een voorgesprek met de heer Kommerwijnen baas. En ook nog een officieel gesprek met de heer Tilburg. Ja toch, Tilburg. En we gaan hem dus even vragen hoe het nu gaat met Kommerwijnen. We staan hier in de, zoals u daar ziet, in de Christendam. Dat is een straat en u ziet het, het is een zandweg. En kan ik je Kommerwijnen baas noemen? Ja, Kommerwijnen baas geeft aan van luister, want dat is moeilijk. En Kommerwijnen baas geeft aan van luister. In zijn vorige interview heeft hij dus al aangegeven dat Jere met de maluku den passie in Kommerwijnen. Weet je? En Kommerwijnen, everything alright? Misschien kan ik met die vraag beginnen. Alles rustig met jou? Ja man, lekker. Meneer Sanayong. Goeie groet vanuit Kommerwijnen. Bij Bar Alasma Odi. Alla den Kommerwijners, zowel hier totale bevolking Suriname. Maar ja, na mi etaki in Kommerwijnen. Isabi, te asan ik over een aanpak met soms met tak nanga DCE. Kok doan fasi of tak nanga de man voor OW. Kok doan fasi voor set santi in de passagiazo. De achterwegen voor een peperpot, zowel Christendam, Sadiodam, de Rasmundam, de Golekweg, de Santosoweg, de Gotongroyongweg, alle zeewegen, zowel een Walochtozee, een Zorgvliet, nu Amsterdamzee, alle zee voor Kommerwijnen. Mee naar Kommerwijnen baas voor een heerdistrict, alle dingen, zijwegen, denk achtergestelde wegen, zijn daar. Ta bakasei schreef voor Kommerwijnen, tak mek de man luko voor Kampot Santi, dan met Kardening voor OW, meneer Chirmoti, meneer Said, alla de man luko den passie nono de, want nono de alleen otapo, maar usaka Santi den passie, want alla des me ek klagen, des me ik op suko, des me rij, denanga de wagi in Kommerwijnen. Nou, een van de man, de no man vinden want boemoni ba. Toch? Want ja, alles aan kondiri, dan de moest go lukken de onderstel. Een onderstel dingen nak verschrikkelijk. Ja, toch? Dus meer aan takkie van regering. Met de jas, zo komen we naar baas de jas. President. Mi loop je erg. Mi loop je. Maar setting. VP, mi loop je erg. Maar setting. U allemaal nasrana man. U not just no man.
In a ten disi no de ano ten fu Jos. A ten disi no de talk na ten fu Roko men. Herdi we Jos. Isabi talk no de na ten fu Roko. Dus kon libit politiek san na wan say even no de men. Want usap tak asanego. Dus alle den ondernemers, de meeste ondernemers sa me wan taki, hey, u take me in lobby man, u take me in lobby, maar u zorg dat kooluku voorzet komen wij naar kong. U sapsa na den kraji fu komen wij naar, maar koud roko man, no de na ten fu komen wij naar bas min wan yere next year moro no de na ten fu roko man, fu set hier komen wij naar koer, want na unu de ander mag no de era. U setting, dus dat me bewan taki, dus dan me big up alle de man media zo in Christendom ook door de Bal, Koning Art, met zijn lobby, alle de man, Donovan, dan met zijn auto Gileri, alle de man in Passija, zowel Bakassi, dan met big up alle de man, omdat de man schrijft een weer in een model, de man komen we in de bas, Saye City. Hier die de mij actie komen we in de bas, hoe lang den problemen in het district. Komen we in de bas, tak nanga de man, no, de man zet den pasino, met tak no bruyamo zet u kong. Site, je woont in Sadio Dam, site, Rokomen er is site. Mohamed Rokomen. Ja. Chirmoti Rokomen. Ja. En den passis refi, want misnap ja zo. Oké, nu kan de Azor een soort faciliteit op Chinso Bakasi, den passie de dusdanig dat wan van hoe de urgent. Ja, dus kijk, de Mayadam, de peperpotweg, de Longota Bakasi voor peperpot, go naar Liberty. Maar daar heb je vanaf de sluis, daar heb je een zandweg, toch? Maar alle de zandweg dat hier. Toch? Dus dit is maar weer ik denk kratje ba. Want dan om een jaar ba de long in santi passie toko passie pe op passie schreef no de begangbaar. Waardoor dus mijn fassie in een resort meer zorg, zowel een zorgvliet. Even ik zorgvliet à la zee. Maar ja, me begrijp de man. Nu alleen tegen. Maar dadelijk via mi een chicker wenk via DC van ja DC. Heel binnenkort de mij pot santi na den alle den passie want de mij roko samen naar LVV. Dus me give them empowerment. Hey roko voor de santi in alle den passie men. Want des man very voor de kraji ja zo. Des mij longo dat des man no man fe yepi. Des mij longo so des man no man fe yepi. Des man moet go no. Ha? Dadelijk atengo doro. Tak stem euro dat we wan longo na des man mo for doro. Des maar heb ik het tegen me batak na yagi denk we. Des maar tegen me toch alle de kraakje door komen we in de baas toch. Dus daarom met de regering ulibasan dat achterwege nu de ubige rokomen 2025 dat we lukusego nanga seikong. Juist. En tweede punt sana at tweede biggie problema ja so in komen we na lief en passie. Dat is na sam betegi ba dus ja in komen we nou dus voeren no de. Ah, ja. Je redt dat ook, om een bar dat komen we in de bas. Ja, zo als aan voor een broodje, wanneer nanga desa in de winkel, voor de kansaka. De economische zaken, no? Ja, economische zaken, ja. Ja, Kuldip warme vrouw Kuldip Singh en zet. Dus mijn actie minister dat hij voor doen in de winkel, man. Want des man no man permitteren voor gaan naar winkel voor bij een bread voor bij dat. Ik zou met skoro ching na angry bere de guascoro. Ah, dan hier die de actie me van hey, komen we in de basang komen we in de mas give one money me kan bij een bread dan scoren. Dat zo is me je den ook toe. Maar talanga money komen we in de bas refi. Ik kom batu. Ja. En je hebt zoveel connecten. Baka eerste interview, de man no belly of want to link op tak eva wakasa ukan dus refi no next no one. Want kijk, wij zijn de media, je zoekt naar de aandacht en dat stellen wij op prijs. Want zoals we het een probleem komt, dat de man kan los den probleem op. Ja, en connect me soms loco, de connect me no de. Soms de man schrijft op want to problemen ook toe. Maar in de meeste gevallen de meeste connect me en roko direct tap den bis. De mij roko, de mij bel me, hey, kote kwansani, je hebt des madape. Dus na precies, zo met aan jepi. Daarom ik met aan big up altijd aan me ja zo master, amit café,
Loco Kompas heeft die ook een bijdrage levert. Jerkon, alla de man. Dus loco de man schreef, de mij doet tumsi voor waardoor soms de mij rust ook toe. Want jullie belangen de man schreef op dingen sanfu do ook toe. Ja, tot de privé aan. En jullie belangen de man moest kon snappen al ai her de geef een bedeling of een donatie. Maar de mij doet voeren, ik kan tegen dat de mij doet voeren. De mij jeppe de man kan jeppie. En dat ding. Dat ding. En voordat we naar die dame gaan, sana je oproep de edemang isabitok iwa me kasandi si los op te drieting en no wacht die leka alleen kom baka. Nou, dus loko no de dadelijk weer door a drieting. Sami be want go naar richting voor OW minister Motegi. Lip asan dat sa des me etaki, hier die des me bombel yo of sang. Lip asan dat achterwege. No de na ting voor jou. Look a gemeenschap ja in Kommerwijnen. Alla de man je naar je partijgenoten. Alla de man naar je partijgenoten. Dus je moet je de man, want ano jogo dadelijk tapastrati. Dadelijk naar de partijgenoten of jogo dadelijk tapastrati. Hij stak hij weer zo kusting. Toch? Dus Roko no de na onus dan de man no na uno moet zetten. De vorige regering zijn best doen, de mama doet, de mama doet. Maar no na juist doen dat. In een contact je gaat dit niet doen, je gaat dat niet doen. Doing, je schrijft ook ziet dat 2025, dat man stem geven, dat is man stem geven. Maar if dat man no los die dat man no los die toe. Dus dat na hier zijn, maar no take me in mandi. Poten boom in verstand taki, zoeken voor je komen wij nou, want ja zo na komen wij naar VAP tek toezetel ja zo. Dus de man je hebt desma. De man je hebt desma, de man na toezetel bijna de man qua 3 zetel. Dat heeft dat 4 zetel de man bij abi. Dat tanga nu next 3 jaar we go bada uno do noti. Het is een kwart ref uno soort sa man do. Yes, en we hadden even intermezzo. Dus komen wij naar baas. You know de you edua oproep gide ma mek de man zit. Komen wij naar Seikong. Isabi toch? Maar hoe ga je met die argumenten om te de ma ete takere maar financiële middelen nodig. Isabi toch? Van je soort oplossing je op gide man. Maar money de wel. Maar een budget na gitrasani. Isabi toch? Maar vind je alles bepaalde dingen prioriteiten? Like bijvoorbeeld de man bewangi deze 50% verhoging. Je vindt dat de money dat eigenlijk de man invest kon gewoon gide soort sandisi. Nou, de man loco mategi. Dus loco a 50% een verhoging. Met begrijp de man. Maar nu dat een prioriteit nu de man rust even de man verdient boem voor ba. De man heeft de eigen privileges dan de soort sandati. Dus de man lust liba sandat even de man look a poti wang tumsi poti want dat de man luko no de want na ding no man bay sana winkel dat de no man bay sana na foto zitak aite de gwa woyo gruntu na ben na barki ese de even na gruntu gi de 3 bulashi fu barki SRD if akasen am bijna itis ma 6 ma inwa oso dat tegi mi na om bulashi amus bijna per dag dat alles soort gruntu alla de prijs gwa lokto. Dus de mam libasan dat even, de mam look a volk, wat na volk pot den dape, a volk pot den dape. Dus if de man go denken dat oh ay de me biget denk if den revi, de man na achteruit gaan, dadelijk na oso de boyogo. Dus me begi de man voor de man kan biget luku, voor kan biget set den passie, voor biget luku esman na wis one chim pakket, wis one chim pakket je yep desma. Dat mina in alles maar mee jepi. De VP actie me tak jongen komen wij naar baas. Luku desma dat pegi me. Maar go gewoon mee jep desma. Pe mi kan jepi, pe VP kan jepi. De first lady actie me was aan toe. Dat precies zo ook doen. Me go jepi. Alles aan en alles zo toedanigheid altijd mee jepi en de sabi. Ja. Nee, duidelijk. We gaan nu even naar deze dame.
we hebben je gehoord, Kamawena baas. Hi, goedendag dame. Hoe gaat het hier in je mag staan hoor. Hoe gaat het hier in Kamawena? Nou, gaat lekker gezellig, maar alleen kan het beter. Het kan beter. Wanneer we praten over de jeugd hier, wat kan je me vertellen over de jeugd hier in Kamawena? Gaat helemaal niet zo goed. Het gaat niet zo goed. En wat gaat niet zo goed? Nou, hun leerprestatie, daar is veel te wensen over. En het gedrag van ze ook, de economische situatie. Dus het is allemaal in een pakket. Ja, in een pakket. En hoe ziet u de oplossingsmodellen voor deze situatie? Nou, er zijn tal van oplossingsmodellen, maar wat wij eigenlijk handig vinden, is dat wij niet gaan zitten kijken en de problemen blijven aankaarten, maar alvast beginnen. En wij zijn begonnen met de jongeren aan te pakken of te ondersteunen door alvast te werken aan hun schoolprestatie en daar van dat punt uit verder gaan. Oké. En hoe ziet zo'n schema eruit? Betekent dat de mensen, de kinderen in de middaguren naar een recreatiezaal gaan? Hoe ziet dat allemaal eruit? Over recreatiezaal gesproken heeft Kommerwijnen niet echt één plek waar de kinderen naartoe kunnen trekken. Dat is er niet. Ja. En hoe geschiet het nu? Gewoon huis aan huis of ergens thuis bij iemand? Nou, vele mensen hier in Kommerwijnen, leerkrachten, zij die een sociale ondersteuning willen geven, dan heb je dat ze kinderen begeleiden. Ja, ze begeleiden kinderen. Je hebt misschien naschoolse opvangst, dat zijn bij de verschillende opvangcentra's, de peuterscholen. En daar worden de kinderen zoal een beetje begeleid. Maar wat er eigenlijk zou moeten gebeuren, is dat je, net als wat reeds is gezegd, er moeten centra's komen. Je hebt verschillende, om het zo aan te geven, heb je verschillende oppas of peuterscholen hier in Kommerwijnen. We zijn nu in het resort Meerzorg. Maar wat gebleken is dat de kinderen na school dan naar de peuterscholen gaan. En een van die zo'n peuterschool is de Muchama peuterschool. Daar hebben ze meerdere malen geprobeerd om de terrein die ze hebben tot een veel ruimere, geriefelijke plek te maken, zodat kinderen dan zich op hun gemak daar kunnen voelen. Ja. Dus de overheid, maar valt dat onder de overheid, de school of particulier? Nee, het is allemaal particulier, maar als sociaal bewogen mens zijn dan de leiders genoodzaakt wat te doen voor de sociale omgeving. Ja. Dus dan doen ze dat. Juist, dus eigenlijk zeg je me, als ik zo naar je luister, dan wil je de oproep doen dat mensen komen sponsoren om de plek geriefelijker te maken. Zou het best zijn. Ja. En als je kijkt, hoe zit het hier met de jeugd? Heb je veel hangjongeren hier in Kommerwijnen, et cetera? Er zijn ontzettend veel hangjongeren. Heel veel hangjongeren. Vandaar dat de stichting Youth Fisher Mountain ertoe overgaat. Is een heel jonge dynamische stichting. Zij willen de hangjongeren een beetje gaan aanpakken, zodat dat minder wordt. Wat ze dan beogen is dat zij met een groep vertegenwoordigers van de stichting dan naar de jongeren gaan observeren en samen met ze dan gaan zitten en kijken hoe kunnen ze dan die jongeren helpen. En hoe zit het met werkgelegenheid hier in Kommerwijnen? Er is niet zoveel werkgelegenheid aangeboden, omdat er meer Chinese winkels zijn
Er zijn geen grote winkelpanden zoals filialen van Kirpalani en andere grote bedrijven. Oké, laatst is er eentje geopend van Kuldeep Singh. Ja, maar als er meerdere van die grote bedrijven komen in Kommerwijnen, dan zal er ook meer werkgelegenheid gecreëerd worden. Ja, dus de meeste mensen trekken gewoon naar de stad. Ja, de meeste mensen, ouders vooral, trekken naar de stad om dan daar in de stad te werken. Nee, duidelijk. En wat is je oproep naar de regering wanneer het gaat om Kommerwijnen omtrent het jeugdbeleid? Nou, doe meer. Investeer meer in vooral recreatieplekken voor de jongeren. Zodat zij dan er naartoe kunnen gaan. Dat ze niet gaan hangen na school bijvoorbeeld. Maar dat ze dan plekken hebben waar ze naartoe kunnen gaan wanneer ze zijn uitgerust. Of als ze dan wat vrije tijd hebben. Ja. En ik zie een boek in je hand, Surinaamse is geen promo hoor, maar ik zie een boek daar met verhalen. Wat houdt dat in? Want die houdt het zo voor u. Ja, ik koester hem graag. Ja. Wat houdt het boek? Omdat het een van onze eerste materiaal is die wij gebruiken wanneer wij zo met de jongeren bezig zijn. Dit boek gebruiken we om dan met de kinderen te gaan lezen. We hebben gemerkt dat er een leesprobleem is, vooral op de lagere school. Dus we nemen, het bestaat uit verschillende verhalen. En de kinderen mogen dan zelf een verhaal eruit kiezen. En dan gaan we samen met ze korte stukken eruit lezen en dan moeten ze het terug vertellen. En dat helpt zo een beetje om dan de leesprestatie van de kinderen te ontwikkelen en te stimuleren. Ja. Dat is great, je houdt je bezig met goede zaken in Kommerwijnen. Nou, we doen van het weinige, proberen we positieve dingen te doen. Ja. Nee, duidelijk. U hebt het gehoord hier van, pardon hoor, mijn excuses, uw naam? Mevrouw Landveld Magda. Mevrouw Landveld Magda en ook hier tezamen met Kommerwijnen baas. En het doet ons goed hoor, om een connect hier te hebben in Kommerwijnen. Isabita, want temika Kommerwijnen, mi actie Kommerwijnen baas, mi abdis van Udu. Trust me, met één klik, blam is hij er. Weet je toch Kommerwijnen baas, tot slot, wat is je boodschap? Je want to go naar de regering, de usap tak nu de asanego. En go misabi, maar meka moeite. Uta meka moeite. Look at people man. A people fuck up helemaal go tag grong. Day. This man fuck up. This man no man pay de jur also. Mes me bel me van tak boy come away na bas. Man so kwan jur also give me. Boy come away na bas boy yep me nga disi jongo. So met hij de tak no bruya mo suku. So me go na ala den man of me. Dem go de man of me met hij tak hey boy sang vooral a boy Jason. Dem me go na Jason en a boy fu sopo. Dat altijd amang yep me ook toe. Tak van tem aksa maar hey wan jur also. Voor si reken amang de amang september. Weet je, dus daarom heb ik big up a boy dat ook toe. Jason en a boy fu sopo. Me big up a man dat ook toe want a man mijn partner dat heb. Dus Sambi bewan tak moro fara. Nou ja, dus de Magda verteren ba. Dus we loeken naar een jongeren nu naar jongeren. Heel binnenkort, want if you look at that draaien dat zie zo. Dat je ziet. Ja zo. Is wel donker, maar oké. Donker is wel donker, maar aan mij wacht die. Dat is zo'n op augustus ding, dat we op het veld jaso. Jaso op het veld, omdat die snap van beste matif me. En met tegen mijn bataki augustus begin openg. En aan de bezig, voor zit, toe grasmat, velden, jas. Ik mag verklappen, want alles aan mij verklap. Maar aan mijn actors king. Dus mijn verklappen vrij, mijn verklappen. Dat toespartvelden, op het jas. Dat de jongeren kan play jas. Dus we beginnen zetten een veld. Een veld we beginnen zetten voor mij als pas aan mijn saka kokoro. Dus met big up aan man. Mino karamaning, want man dat no lop media sani. Maar mine karamaning, maar man nami actors king. En man tegen me taki augustus ding, zolang het dat song ori, en we begin saka wat veld ja zo.
Ay, komen wij naar baas, want dat zou mijn next question zijn van een voetbalveld. Want een voetbalveld is ja, voor jongere lobbing. En je kan ook meer doen op een voetbalveld. Je kan activiteiten organiseren, et cetera. Isabi toch? De mic is yours. Laatste woord. Ja man, ik kom weer naar voeren voor dingen activiteiten dat ik hoor. En nu mi wan big up alle de man voor Sinabo. Nanga de man voor de Meerzorg Sportbond, Excelsior, nanga Sinabo. Van de matron kampioen en semi-kampioen. Precies zo ook toe dat ik een felicitatie ook toe naar richting voor Kommerwijnen Sportbond. Tussen Blue Wings en die mensen, team van Soelen. Ja. Dus alle de man dat die met big up ding. Aanstaande zondag de mij play de eerste wedstrijd. Heren, big up, big up, big up. Alle de fans voor Kommerwijnen baas, big up. 2024, 2025. Kommerwijnen baas en nemen over in Kommerwijnen. En dan ga ik zo wat bewijzen dat ik naar mij op het district die zie. Kommerwijnen baas, om achtervolging. Met big up alle de fans, met zo in heel meer zorg. Vooral Larry, alle de mannen, familie Sofoni, Tiwar, familie Meerzorg. Het hele familie Meerzorg. Alle de familie Playfair. Tabakasi, dape. Alla sifu Kommerwijnen, met big up zowel ook te gaan naar foto's. Dat moet zien wat pokugiera. Amoro I do de boom, you not boomoro. Rocky Sauce era, dit is nou een Rocky Sauce. Kondre broko, isriboto de te na Goslar aan mij bedoelen. Goslar, Rocky Sauce, General Sauce, dat hoeft aan volgen. General, Jeff, take you big up. Kaatje dat Holland, take you big up. Raf Janko, Paramaribo Bas, take you big up dape. Woef, take you big up. Ja, ik kom away na Kommerwijnen Bas en Taki. Take you big up, Woef. Ja, en zo hebt u het gehoord hier van Kommerwijnen Baas, waar we het gesprek hadden hier in Kommerwijnen. Alson Sanayong was hier op locatie om het gesprek voor u te brengen. En u ziet het, we zijn, het is al in de avonduren, dus, we hebben dit verslag voor u gebracht. We hebben gesproken over de straten en we hebben ook gesproken over de jeugd. Alson Sanayong is signing out and until the next time. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de straat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de straat is refbuntu. Suriname zo'n hele klan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in the stance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu as I get stuck I go. Be koro sinanga lay take blow. Yeah.
so man en sa biggie, no. We go axa for luck if the loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als pay you de we swing committee, ja.